Met een gave roze getinte jas, zware kwaliteit, echt chic, ook voor boete. En een echte man, die kan ook roze dragen, toch? Dit is mijn eerste jaar. Ik ben sinds het begin van het seizoen, dus 11 november, geïnstalleerd als vorst van de leefhebbers van Stevensweer. Dus ja, dit is mijn eerste seizoen. Direct in een jubileum. Ja, het is bijzonder. Ja, dat valt eigenlijk net met de naast in de boter eigenlijk, hè? Ja, de vuurdoop is direct een jubileum. Dus ja, dat is geen weg meer terug. De bus ook sinds vorig jaar pas lid geworden, hè, van de carnavalsvereniging, zeg ik dat goed? Ik ben in 22 ben ik lid geworden van de carnavalsvereniging met Prins Noël de Eerste. Dus hij heeft me toen eigenlijk een beetje getrukt in lid te worden. En ja, sinds 22 dus lid en nu vanaf dit jaar dus ook de vorst. Ja, dan heb ze wel snel carrière gemaakt, de Stevensweer. Ja, soms moet het, hè. Ja, wie bevelt dat dan nog toe? Ja, fantastisch. Kijk, ook wat zie je in de zaal. We zijn gisteren lekker begonnen met beerkinen. Ja. Overal hoe ze komt, je maakt contacten, je maakt vrienden. Ja, fantastisch, kan niet anders zeggen. En wat is die taak dan als vorst? Nou, mijn taak is een beetje de vereniging promoten, vertegenwoordigen. Dit soort dingen ook doen, presenteren op een podium. Een beetje iedereen bij elkaar houden, dat is mijn functie eigenlijk. Oh ja, het is pas 1 jaar, maar dat geeft ik dan nog toe goed af. De nacht heb ik er nog heel veel plezier in en ik heb nog geen klachten gehad. Heb je misschien ook ooit stiekem de winst gehad om vorst te worden? Nee, de winst heb ik nooit gehad. Dit is iets, dit is nog vorig jaar, was onze vorst, groot vorstij. Dat was een keer, dat was een bij en dan zei ze, oh pak toen even de microfoon. En zo is dat eigenlijk een beetje gegroeid tot iets wat we niet meer kunnen tegenhouden. Ja, en dan heb ze ook nog direct in die eerste jaar een jubileum, hè? Maakt het dat dan extra mooi? Dat maakt het zeker extra mooi. Ik bedoel, dit maakt ze één keer in de 11 jaar met. En dat we zo'n groot evenement op zitten. Ja, dat maakt het een beetje speciaal. Maar goed, als het niet zo had, hou ik het ook gedaan. Prins Geert III van carnavalsvereniging De Leefhebbers. Met een hele breie glimlach op het gezicht. 3 keer 11 jaar. Dat is toch een jubileumprins, of niet? Ja, zeker, jubileumfeest. Ik ben eigenlijk trots op dat ik de prins ben in Stevensweer. Van de Leefhebbers, geweldig jong, geweldig. Geeft dat nu nog het extra's jubileumprins in? Ja, dat is extra's. Ja, dit feest hier achter ons is het jubileumfeest. Gisteren ook een beerkine. Ook een deel van het jubileumweekend. Ja, en vooral meer mensen die naar de receptie komen. En verenigingen, ja, geweldig. Ja. Nou ja, wie wordt de prins bij de Leefhebbers? Dat wordt ze wel gevraagd. En ze neem ik van de zomer komen vragen. En dan heb ik direct ja gezegd. Ik denk, ja, dit is een kans, ik krijg ze nooit meer. Toen dacht je, ja, maar dan begin ik niet aan. Ja, dat begin ik niet aan. Eerst zag ik van, jee, wat komt nu op me af? Maar ja, nog een paar dagen nadenken, denk ik, ja, dat is gewoon ook boetekans. Ja, dan zegt hij enthousiasme in en ik zie dat ik veel op kan in de Polonaise, dan zou je dat iedereen aanrooien. Ja, als je gevraagd wordt, doen. Als de prins kunt zweren, echt wel, een ervaring. Zo'n club in de Leefhebbers. Ja, dan moet je natuurlijk ook een beetje gang maken. Nou ja, en de bus nu de prins. Dus ga schrijven, ga. Als Leefhebber en de bus gangmaker, 2 dingen tegelijk. Ja, zeker, 2 dingen tegelijk, ja. Het is fantastisch dat het goed speelt. Dan kan het nog nergens anders meer weet. En met die kima die stond er aan de hang. Ik heb die was genomen in met zonneslijn. Het scheen niet ons al jurken, als het wordt gekleed. We zien er vast al over verrassing.
hebben we morgen ook nog een belangrijke dag, hè? De receptie eigenlijk van jullie. Ja, jubileumreceptie. Dan over een week is de grote optocht in Stevensweer. Dat is ook nog een hoogtepunt. Wat is dat? Dat is ook nog een hoogtepunt. Ja, zeker. De optocht hier graag genoeg. Ik heb al hier en daar gehoord dat de mensen speciaal voor de jubileumprins van mij, van vrienden en kennissen, extra met een optocht. Dus ik ben benieuwd. Ja, maar eerst nog vriendelijk de sleuteloverdracht in Linnen. Ja, gaan we naar Linnen, gezellig met al die andere verenigingen. Die ook wat hier zijn, die komen er ook allemaal weer bij hangen. Dat is ook schoon. Het leven, zolang als de kind. Maak vast en drink bier. Doe leest toch maar eens. Want straks als het te laat is, dan rest de spiet veel van. Geniet dus van het leven. Maar zo'n vereniging wie de liefhebbers hebben ze hier in zo'n dorp nodig. Dat is je weg, ja. Toen mogen anderen, dan nog eens anders. Maar nu deze jongens zijn 3 x 11 jaar. En dat verdienen ze ook dat het een heel schoon jaar moet worden. En dat alles goed verloopt met de carnavallen. Ja, nu sprak ik juist de voorzitter. En de voorzitter zei van ja, we hebben toch wel wat moeite met de carnavalsvereniging om er vooral jonge mensen bij te krijgen. Dan moet ik het in feite met de voorzitter met eens. Maar ik denk dat dat niet hier alleen in Stevensweer is. Maar ik denk dat dat overal een beetje. Het is jammer. De carnaval mag absoluut niet kapot gaan. Dat is een ding voor een ieder dorp wat moet blijven. Dat moet blijven. Wil ze hetzelfde type jasje, maar dan in een andere kleur, kan ze ook variëren. Rood, geel, groen of blauw met wit en geel. Een van de trends van dit jaar zijn de jumpsuits. Die hebben we in allerlei kleuren, soorten en maten. Van de jaren 70 tot panter tot glitter. Ze zien echt allemaal fantastisch. Hier hebben we de trainingspakken. Gemakkelijk, leuk, fout, bijpassende zonneklepjes, handgemaakt of gewoon een pet. Het kan allemaal, maar het is wel lekker fout. De altijd populaire bontjassen hebben we dit jaar ook in de neonkleuren. Allerlei soorten en in de gemengde kleuren. En als toegift hebben we ze ook zonder mouwen. Panter en tijgerprintjes die blijven populair, zeker in de bontjassen.